Vrijwel iedere ploeg kent een speler die na een tegengoal zijn teamgenoten indringend aankijkt en met beide wijsvingers op zijn slapen tikt. Kopje erbij, boys. Of na een scrimmage voor de goal met twee handen gebaard, kalma, geen stress, rustig aan. Het zijn de gebaren van de routinier, gepokt en gemazeld, alles al meegemaakt. Ervaring is, zeggen ze dan, cruciaal voor de ploeg. Maar wat is ervaring eigenlijk? Misschien zoiets als 15 jaar voor dezelfde club spelen, promoveren, bekerfinales, Europees voetbal en aanvoederschap. Ervaring is, kortom, Bram van Polen. Mooi. Dat doet hij goed. Welkom, Jij Bram. Vindt die met dat wijsvingertje zo op vet. Je slaap, dat vind je helemaal niks, toch? Nee, vind of was Michel Breu? Ja, ik heb het van Mies, maar ik moet het erkennen. Dat is toch verschrikkelijk. Ah, jongens, ik hoop, kopje erbij. Ik kan niet ontkennen dat ik dat ooit gezegd heb. Ik wil gelijk de luisteraars oproepen. Zijn er beelden van Thomas Verhaar die op zijn slaap tikt? Ik denk dat ze er van jou ook al zijn, man. Ja, 100%. Ik zie het vriends ook doen. Ja, ik ook. Ja, het zou ook zo. Ja, maar je zegt wel vaak van die cliché dingen na tegenkomst, toch? Ja, dat is waar. Ja, ik vind die gebaren erbij, dat doen alleen oudere spelers. Ik was die kalma wel, maar dan was het ook helemaal niet rustig. Was ik door dat die bal naast was gaan. Sowieso met die handjes naar beneden, niks aan de hand. Was je stikzenuwachtig. Had je nooit meer bij het hoekje gekomen, niks aan de hand. Bram, leuk dat je bent. Ik wil even beginnen met een quizvraagje. Voor jullie allemaal eigenlijk. Kun je twee spelers noemen in Europa die langer dan Bram van Polen bij hun huidige club zitten? Hoe heet die? Chiellini? Sterk, ja. 16 jaar, Juventus. Moeten ze nu nog spelen? Ja. Ah, oké. Nee, dat weet ik niet. Piqué? Nee, 13 of 14. Jij is het vijfde jaar bij Zwolle. Ja, klopt. Ja. Nee, het is... Chiellini is goed. Marcelo bijvoorbeeld nog. Die speelt nog toch, bij Real? Ja. En de langste van allemaal, Akinfeev van de CSKA, Moskou, 19 jaar. En nog één gast in Gibraltar, weet ik veel wat allemaal. 19 jaar? 19 jaar, ja. Je weet het niet, man. Dat kan nog. Daar moet ik echt niet aan denken. Echt niet. Ja, dan moeten jullie al degraderen, hoor. Wil je de 41 halen, denk ik niet? Nou ja, in de Jubilee ik speel je meer wedstrijden, dus dat is niet mijn voordeel, denk ik. Ik kan nog wel spittig worden. Ja. Zo, jongens. Hoe hangt de vlag erbij? TV-shirtje aan? Lekker, man. Ja. Dan moet je wel ready zijn, Toe, denk ik. Ja, ik ben zeker ready. Nee, het gaat lekker met jullie. Ja, gaat goed. Ik was vandaag heel verkort op Excelsior. En ik werd door drie verschillende spelers aan mijn shirt getrokken. Van vraag nou eens aan die van haar hoe het toch komt dat hij godverdomme iedere keer de bal aan de verkeerde ploeg geeft. Wat dan? Huh? Ja, blijkbaar staat van haar te boeken als slechte scheidsrechter bij de partij. Ah. Alles waar hij vorig jaar zelf op liet zeiken, doet hij nou. Ja, dat is wel waar, man. Ik heb daar moeite mee. Ik moet bij zijn positiespel inspelen. Maar wij hebben wel van die vormpjes, zeg maar, met vier verschillende kleuren. En dan, ja, soms is het wel echt lastig. En je hebt ook gewoon van die momenten, zeg maar, dan als je hem aan de ene ploeg geeft, dan gaat de andere ploeg zeiken. Zoals je zelf ook natuurlijk als speler. Ja, dus ik kan het ook wel een plekje geven. Alleen, ze vinden het vooral heel grappig om... Ik ben ook nog een keer geschorst geweest. Toen had ik zo'n grote fout gemaakt, toen mocht ik... toen moest twee trainingen lang, moest Ronald Graafland de bal wisselen. Maar dat was ook geen succes. De spelers hebben jou geschorst. Ja, de spelers hebben mij geschorst. Maar ben jij een andere trainer dan dat je als speler was? Ik gedraag me niet heel anders of zo, maar... Dat hoor je wel eens, toch? Dat hoor je wel eens, dat hoor je heel vaak. Dat is eigenlijk altijd zo, ja. Dat is vaak zo. Nou, ik heb het vaak, bij trainers niet meer dat ze dan dingen zeggen en dat je denkt van, hoe kan dit nou? Want je bent zelf speler geweest. Vijf jaar geleden vond je dit gewoon... Vond je dit ook irritant of vond je dit wel kunnen? En dat dan lijkt ze toch een beetje in zo'n trainersjargon of zo te komen. Heb je dat ook al? Nou ja, volgens mij gedraag ik me ook niet echt anders dan dat ik als speler was. Dus dat heb ik dan wel mee. Ik denk niet dat dat werkt. Als je vorig jaar nog in hetzelfde team speelt, dus dat je nu training geeft en je bent ineens een compleet andere persoon, dan verlies je denk ik vrij snel je geloofwaardigheid. Ja, ik heb geen idee. Het is een momentje toch voor die spelers om nu iets via Twitter te vinden, of wat jullie doen. Ja, het is helaas niet live, dus... maar ik ga het wel voor volgende week eens even vragen. Ja, vraag maar even. Hoe dat zit. Bram, we hebben even behoefte aan opheldering. Om één keer het mysterie te ontrafelen. Je bent ook wel bekend om je interviews na de wedstrijd. Ga ik even een stukje laten horen en dan willen we eigenlijk gewoon weten. Zeg jij nou dat gehele teringvoetbal of dat geile teringvoetbal? Ik ga je hem nu laten afspelen. Ga eerst even luisteren. Bram, dit is het verhaal van de Grifbeker die echt tot de allerlaatste druppel leeg moet. Ja, dat zeg je precies goed. Ja. Wat dat betreft ben ik blij dat het... Dat het winstop is. Ik ben wel even klaar met het geile tyfusvoetbal op het moment. Ja, zo erg? Ja, ik ben helemaal klaar mee. Een kut week weer gehad. Het is zo'n kut seizoen. Kut 2018. Ja, ik ben blij dat het winstop is, eerlijk gezegd. Ja, ik vind het echt heerlijk, man. Ik word er ook nog eens aan herinnerd, toch?
Niet normaal, die achtervolg mee. Ja, maar wat het mysterie te ontrafelen. Wat ik zei, ja, wat zeg, geile tyfus voetbal. Geile tyfus voetbal. Ja, de bekt ook wel lekker natuurlijk. Ja, het is echt lekker. Ja. Ja. En je, op zich doe je er niet heel veel mensen kwaad mee, dus dan kan het ook wel een beetje. Ik denk dat we allemaal regelmatig zo'n moment hebben gehad in het voetbal, dat we ons zo voelden na een wedstrijd. Ja. Ik niet. Ja, ik heb het nooit zo gezegd, maar ja, zeker als je bij Sparta of bij PEC Zwolle speelt. Ik zat hier aan te denken van week. En jij hebt een keer in mijn hoofd gewoon rondgeflitst in één keer. Wij speelden vorig jaar een bekerwedstrijd tegen ADO. En we hadden het al een beetje moeilijk, zaten in een moeilijke fase. En het was echt zo'n wedstrijd waarin we het even konden omkeren. En we speelden goed en het ging allemaal. Die wedstrijd ging lekker, weet je. Dat voelde van, het is eindelijk een resultaat wat we nodig hebben. Een positieve flow. En toen moesten we alleen die wedstrijd nog over de streep trekken, 1-0 voor. En ik kreeg in de laatste minuut de corner tegen. En toen, ik een beetje over mij heen. De keeper van de tegenstander was mee naar voren gestormd. En ik draai me zo om en ik zie die keeper, Koopmans heet hij. Die zie ik hem binnenkoppen, die bal binnenkant, paal erin. 1-1, we even moesten de verlengen. En toen, herinner me, de flits. Ik had waarschijnlijk net het interview van jou gezien. Jij flitste even door mijn hoofd van wat een kutvoetbal. Wat is dat een kutsport? En dat staat me goed bij. Ja, ik denk dat het, ik weet niet, wanneer was voetbal, was dit eigenlijk het moment waarop voetbal voor jou, weet je, op zijn kutst was? Ja, dat moment heb ik wel vaker gehad. Alleen ja, toen was het ook laatste wedstrijd voor de winterstop. Mm-hmm. En ik was ook gewoon wel blij dat er even op zat, dat we even geen voetbal hadden. Ik hou van het spelletje, maar af en toe ben ik er ook echt zo godsklaar mee. Wanneer bijvoorbeeld? Nou ja, als resultaten wat minder zijn en het loopt even allemaal niet. Ja. En er is veel gezeik in en rondom de club. Ja, dan kan ik dat wel eens, ben wel zo'n type die dat dan allemaal, als ik een beetje in mijn emotie zit, dan kan ik dat er ook allemaal uitgooien. Ja. Nou, dat was dit. Ben jij ook iemand die het mee naar huis neemt? Ja, soms wel. Ja, soms wel. Ik denk dat mijn vrouw zou zeggen, ja, regelmatig wel. Maar ja, jawel. Ik kan wel heel erg erover inzitten van. En dan denk ik niet zozeer alleen aan mezelf, maar gewoon intern. Of dat nou in het team is. Maar als het er op meerdere fronten in een club niet goed gaat, ja, dan voel ik me daar wel verantwoordelijk voor. En op een of andere manier komen ook altijd heel veel mensen met hun verhalen bij of met hun problemen bij mij terecht. Ja, en daar ben je wel veel mee bezig. Ja. Dus ik kan dan wel nog wel eens wat stiller worden. Nou, dan wil ik ook nog wel eens sneller een biertje drinken s'avonds als ik dan niet voor een wedstrijd hoor. Maar ja, dat heb ik wel bijvoorbeeld na zo'n wedstrijd dan. Ja, dan wil ik mijn kop er ook afzuipen. Dan ben ik echt zo klaar mee. En dan moet ik ook gewoon even helemaal geen voetbal horen. Ja, en dan, daarna ben ik er ook wel weer. Doe je dat dan eens in eentje of met vrienden? Of wat? Nou ja, dan kan ik ook gewoon in mijn eentje doen. Ja. Maar in de bus. Wijnrekje erbij? Ja, wijnrekje erbij. Ja, ja, ik kreeg toevallig van. Dat zeg je dat ook. We hebben zo'n spelerspanel en hebben wat vragen natuurlijk. We gaan het over ervaring hebben vandaag. En ik had ook gewoon gezegd dat jij kwam. Dus of mensen nog opmerkingen hadden, dan stuurde Willem Jans van, ja, vraag me even naar zijn wijnrekje. Of zijn wijnglazen rekje. Ja, dat klopt. Ja, ik moet altijd dus zul je ook herkennen. Dat je allemaal filmpjes op moet nemen voor mensen die wat hebben. Of een verjaardagsboodschap. Maar we doen vaak, ik zit met Willem ook in een cursus leiderschap dat we doen via de VVCS. Ja, ik heb altijd als achtergrond. Het is natuurlijk altijd maar online. Dus zo'n rek met allemaal wijn erin en allemaal wijnglazen. En dan ga ik altijd, weet je, omdat het ook zo'n ding in gaat worden. Zelfs vanuit de club zeggen ze altijd, je mag een filmpje opnemen, alsjeblieft niet met een wijnrek. Alsof je in de gal en gal zit. Ja, dan, als ze dat tegen mij zeggen, ja, dan ga ik dat juist wel doen. Ja. Ja. Oh, mooi. Dus daar, vandaar. Zij Willem dat, ja? Ja. Mooi. Want jij staat er wel bekend omdat je zo, je toch wel jezelf bent in interviews na de wedstrijd. En dat is blijkbaar in de voetbalwereld best wel uniek. Ben je daarvan van bewust? Ja, ik weet wel dat ik mezelf ben. Hmm. Ik heb op een gegeven moment mezelf dat ook wel voorgenomen. Ik heb er ook wel eens intern ook wel wat gezeiken over gehad van onze toenmalig technisch directeur. Die zei dat wel tegen mij. Wie was dat? Nijkamp was dat toen. Ja, hij zegt, ja, maar je hebt ook jezelf ermee. Maar ja, toen heb ik ook tegen hem gezegd, maar ja, ik kan wel continu een heel lulverhaal eromheen draaien. Maar mensen trappen daar toch niet in. En dan op een gegeven moment weet je niet meer wat je gezegd hebt. Dus ik heb zoiets op een gegeven moment gehad. Weet je, ik blijf gewoon op mezelf. En als ik voor in mijn emotie zit, dan moet ik hem af en toe maar nemen als ik gekke dingen zeg. Ja, ik heb dan zoiets. Ja. Het is niet anders. Ik vind mezelf af en toe ook echt een simpel hoor. Dan denk ik van, we weten wel echt een simpele donder. Want er wordt zoiets een beetje in het team opgenomen. Als je bijvoorbeeld, dit was bij VVV uit van het geile tyfus voetbal. Ik kan me voorstellen dat op zo'n moment natuurlijk iedereen is echt een mineur. Maar dat het een paar dagen later wel gewoon. Die galmt waarschijnlijk door de gangen. Ja, dan wel. Dan vinden ze het mooi. Maar op dat moment had iedereen dat gevoel ook wel een beetje. Dus ik probeer dan
Of natuurlijk niet eens bewust bij. Het was het algehele gevoel dat ik een beetje verwoord. Bij ons gaan ze wel eens, ook al toen jij speelde, gingen we elkaars interviews over die boxen aanzetten. Ja, zo gewoon kort met ja, dat je in de kleedkamer komt en je eigen interview hoort. Waarin je zit te luisteren. Zo ongemakkelijk. Oh, heel soms even. Ben je me van leren? Die zet dan onze podcast aan. Dus ik zocht het in de boxen. Zo irritant. Ja. Aan de lunchtafel, dat ze dan in één keer zo met z'n tweeën zo... dat je dan hoort dat ze een filmpje van jou aan het kijken. Ja, hetzelfde. We hadden een paar weken geleden hadden we een gastles en moesten elkaar voorstellen. Maar Thomas had een interview van mij erin geknipt dat ik 19 ben of zo bij Heerenveen zit. Maar heb ik echt zo'n bijna fascistisch strak geschoren kapsel. En zit ik een beetje over mezelf te vertellen. En dan zitten er 20 van die 20-jarigen een beetje naar je te staren. Dat is fucking ongemakkelijk, man. Ja. Heb je wel spijt gehad van iets wat je in een interview hebt gezegd? Of is dit het al? Ik weet het niet. Nee, geen spijt. Ja, het is irritant dat je het blijft achtervolgen. Maar spijt kun je beter hebben van de dingen die je wel hebt gedaan dan de dingen die je niet lekker hebt slecht, gedaan. Lekker slecht, van het tegeltje. Lekker. Ja, maar zo is het wel. Ja, weet je, ik kan me continu daarin mezelf verwijten. En ik vind mezelf echt een simpele. Maar ik denk, in je emotie, dan weet ik ook wel dat ik zo ben. Heb jij wel spijt gehad van iets wat je hebt gezegd in een interview? Nee, denk ik niet. Denk ik niet. Jij wel, hè? Wat dan? Ja, nee. Je loopt de hint naar iets. Nee, ik zou het niet weten. Ongetwijfeld wel natuurlijk, maar... Ja, ik heb geen spijt, maar ik kan nu wel denk met bepaalde... het is wel grappig om terug te denken aan dingen die ik volgens mij gezegd heb in interviews. Dat is bijvoorbeeld van, waar ligt jouw top, denk je? En dat ik dan heel overtuigd ben van, ik denk dat ik de Premier League ga halen en één eindtoernooi met het Nederlands elftal wil ik bij zijn. Ja. Allemaal net even iets. dat is hem niet helemaal geworden. Daar kan je onmogelijk spijt van hebben. Nee, ik heb er geen spijt van. Maar wel dat ik achteraf denk van, ik heb nu het zeggen. Die zou ik niet naar jullie doorsturen als ik hem nu tegenkom, zeg maar, dat interview. Ik had denk ik nu het zeggen, 2 jaar geleden in een interview met Rijnmond. Dat was echt een beetje het begin van de coronacrisis. Dat was net dat virus was in Wuhan ergens aan het verspreiden en zo. En dat ging dan over van, gaat Nederland ook op slot? Maar en toen daar heb ik me zo aan mezelf geïrriteerd. Toen hoorde ik mezelf iets zeggen van, het lijkt ook wel een beetje een hype te zijn. En toen een week later was heel het land op slot en alles was afgelast. Ja. Daar heb ik eigenlijk wel spijt van. Maar daar heb je ook wel een beetje een handje van. Hè? Ja. Op de een of andere manier met dat downplay. een paar weken geleden over media en dan waren wij met z'n tweeën over The Voice of Holland. En toen was het allemaal nog niet uitgekomen. Ja, en dan zaten we ook met z'n tweeën van, het is heel erg, maar we moeten nog maar kijken wat er dan daadwerkelijk gaat gebeuren. En dan komt de dag daarna, die boze aflevering uit en dan schaam je de oren van je kop. Ik heb er misschien wel één keer. Het had ook met corona te maken. En dat was toen echt 2 maanden aan de gang of zo. Alles ging op slot, de hele lockdown. En toen kwamen er op een gegeven moment vanuit de club, kreeg ik op een gegeven moment de vraag van, wil jij misschien ook wat zeggen over dat de mensen thuis moeten blijven? Oh ja. Ik had al 100 van die filmpjes gezien, weet je, van bekende Nederlanders. Voordat wij een rekje weer. Zag ik wel op Telegraaf en zo. En allemaal dat laffen, weet je, dat helemaal niks zeggen eigenlijk uiteindelijk en bang zijn voor je reacties. En toen, ik weet nog heel goed, mijn vrouw en kinderen zaten voor... bij de raam en ik pak die telefoon en ik schroef door de club. Maar dan doe ik het wel op mijn manier. En dan zat ik al helemaal in mijn emotie, helemaal opgefokt. Toen heb ik echt 2 minuten lang alles. Ik denk, jij gaat ook weer met dat filmpje. Ja, die moet ik hebben, man. Toen ging ik helemaal los ook weer. Maar dat mensen thuis moesten blijven. Ja, helemaal aan het begin ging het daarover. Ja, ik werd er helemaal lijp op. Ik snap niet dat je dat niet in je botte kop kan krijgen. Dat je niet even het fatsoen hebt om aan andere mensen te denken, om die 1,5 meter afstand te houden, mits je überhaupt naar buiten moet. Dus ik hoor die politiek alleen maar zeggen van, stop of blijf alsjeblieft binnen. Niet blijf alsjeblieft, blijf gewoon binnen. Denk gewoon na, gebruik die hersenpan een keer. Komt zo op het grote scherm. even iets anders. Wij hebben even een zijprojectje gedaan de afgelopen week. Wat dan? Met de KNVB podcast. Ja. Voor de luisteraars die onze stemmen nog niet zat zijn, elke week een aflevering. We hebben even een zijprojectje gedaan met Houssin Bezaï van KNVB. Kun je iets meer over vertellen? Ja, de KNVB had een aanvalsplan tegen discriminatie. Dat is nu 2 jaar onderweg. En we hebben daar een special over gemaakt met Houssin. Spreek dat Houssin? Houssin Bezaï, ja. Ja, en hij is de programmamanager daarvan. En dat was best wel een interessant gesprek. Jij kwam er na een half uur achter dat hij Houssin heet in plaats van Houssin. Ja, ik heb hem weer 5 keer besproken. En het was, ik was sowieso mezelf, want ik heb ook weer ruzie met hem zitten maken. Ja. Over het feit dat hij iets zei, maar had geen wetenschappelijk onderzoek gedaan. Dus toen, ik zag Thomas helemaal opgelucht. Want normaal, Thomas wil nog wel eens een statement maken. En dan vraag ik naar waar het onderzoek is. Dat heeft hij dan niet. En dan word ik kwaad. En dan gaat hij een beetje lopen zuigen.
Dat je irritant doet. Die zit gewoon dagenlang voordat zijn aflevering begint. Zit hij zich in te lezen. Boeken te lezen. Hier, boeken daar. Hier heeft hij de AFTWR meegebracht. Dus als mensen zin hebben om mij weer zien boos worden op iemand die geen onderzoek had gedaan, kunnen ze gaan luisteren. Waar kunnen ze luisteren? Op het kanaal van FC Afkikken en de link staat in de beschrijving. Ja. Daarover gesproken, over discrimineren gesproken. Ja, dus we zitten er helemaal geen reclame op te maken. Maar we hadden het van de week... Ja, eigenlijk begon Thomas erover. De zeven vinkjes. Ja, ik had volgens mij een kop gezien van een column of een artikel van Joris Luijendijk. Ja. Waarin hij zei van, wat we eigenlijk moeten doen met z'n allen is stoppen met stemmen op de VVD. Ja, en toen sloeg jij aan. Ja. Toen was ik getriggerd. Dus want dat is trouwens wat jij bij de vorige verkiezingen de hele tijd hebt lopen verkondigen bij Excelsior ook. Ja. Spelen zo. Als mensen vroegen wat doen, dan zei die vooral niet op de VVD. Nee, maar wat mij vooral opvalt, zeg maar, is als ik vroeg aan iemand die waar die op stemde en iemand was dan zo open en eerlijk om te zeggen, bijvoorbeeld met Marien Stijkhuis was dat, dat die op de VVD stemde, dan kon ik ze altijd redelijk makkelijk ervan afpraten. Dus toen dacht ik van ja, dat is geen goed teken. Nee. Voor de... En wat is dan de reden dat ze daarop stemden? Omdat ze het eigenlijk ook gewoon niet wisten of zo? Ja, en misschien al jaren deden. Misschien dat er in het verleden wel een goede reden is geweest om op ze te stemmen. Maar nu in ieder geval niet meer, denk ik. Dus en eigenlijk altijd als je met iemand in discussie gaat die op VVD stemt, dan kan je hem er vanaf. Stem VVD. Ja. Lullen de rest vanaf. Ik heb het vroeger altijd, ik stemde altijd PvdA. En op een gegeven moment, ik weet niet, laatste... Ja, dan laat ik nu maar eens VVD stemmen. Ja. Ja. Nou, vooral maar zien. Valt hij helemaal stil in. Ja, maar ik zit er nu niet meer zo in. Ik zit er ook niet heel lekker in. Nee, maar kijk, wat het meeste, zeker in de voetbalkleedkamer, als iemand zegt van ja, ik stem VVD, dan is het gaat vooral over belasting. Minder belasting betalen. Ja, nee, dat is voor mij niet hoor. Wat dan wel? Nou, ik, het was meer voor mij een beetje dat om Rutte te steunen. In ieder geval niet het laatste jaar, maar ik heb daarvoor vond ik het wel een goede. Ik zag niet iemand, ja, ik vond Klaas Dijkhoff ook sterk. Die ze de regie over Nederland een beetje in handen zou kunnen nemen. Ja. Het donderde denk ik naar beneden. Nee, ja, maar... dat was ook wel natuurlijk met bepaalde punten. Natuurlijk ben ik het allemaal eens mee. Nou, maar jij vindt Rutte wel een goede leider in principe. Dat vond ik wel, ja. En dat je zich vond? Nou, ik denk dat het op een gegeven moment ook wel... ik denk niet dat het de meest makkelijke baan is momenteel. Ja, op een gegeven moment als je de vijfde keer gaat lopen liegen, dan is dat even klaar, of niet? Dat is het dus wel een beetje. En het is misschien ook wel gezond om op een gegeven moment... Hij zit bijna zo lang. Je bent in de buurt en je hebt nog geen vraag gesteld. Dus het gaat best goed. Ja, maar dat bedoel ik dus. Dus eigenlijk kan iemand best wel makkelijk aan twijfel brengen. Vaak, ja, maar ik denk dat je dat wel met meerdere... Als jij bijvoorbeeld over de PvdA begint, als je daar je goed inleest, dan zul je daar ook iemand van mening kunnen. Ja, ik denk wel dat het je inderdaad verbaast hoe slecht geïnformeerd mensen zijn. Vaak denk ik ook. Ja, en dan is degene waar het meest op gestemd wordt waarschijnlijk... Maar zeven vinkjes begon je ineens over van de week. Ja, en dat ging dus over de bevoorrechte positie van bepaalde mensen. En die mensen kon je herkennen aan zeven vinkjes. Daar gaan ze. We gaan vertellen. Minstens één hoogopgeleide of welgestelde ouder. Minstens één in Nederland geboren ouder. Man, hetero, wit, gymnasium of VWO, universiteit. Dat zijn zeven vinkjes. Nou, heb ik er niet veel. En het idee, ik vind het wel mooi. Het idee ervan is, als je hier allemaal aan voldoet, ben je ondiscrimineerbaar. Er is niks om jou op te... Dan is het enige wat je nog nodig hebt, is volgens mij een goede dosis doorzettingsvermogen. En, anders... en dan word je minister-president. Nee, maar ligt de wereld gewoon aan je voeten. Ja, dan is er eigenlijk niks wat je, wat je tegen kan houden. Dan kan je alle risico's... Dan worden je kansen toegeschoven, kan je risico nemen. En dan is er inderdaad niet zo gek veel wat je in de weg staat om dat te bedenken. En zijn punt in dat artikel is vooral ook, als je die vinkjes allemaal hebt, dat je dan heel slecht kunt voorstellen hoe het is om een van die vinkjes niet te hebben of meerdere. Ik tik ze wel. Ze allemaal te pakken. Ja. Jij waar? Maarten ook, denk ik. Nee, ik heb geen universitair diploma. Nog niet? Nee, het is wel de bedoeling dat ik die ga halen, ja. En wat is het verschil tussen hoogopgeleid en welgesteld? Rijk, denk ik gewoon. Oh ja. Ja. Rijk, ja, dus, of ook. Nou ja, dan die denk ik niet en een universitair diploma niet. Jij, Bram? Nee, ik heb de... Mag ik ze nog zien? Ja, ik ben een man. Hetero, wit. Ja, die heb ik ook al. VWO heb ik tot 4 VWO gedaan. Heb ik ook niet gedaan. Toen vond ik de kroeg. Ik heb er echt in 4 VWO, de sloeg echt nergens. Ik heb echt een jaar lang echt alleen maar lopen zuipen. Op de een manier hadden ze toen... Als mijn ouders dit nu hoorden, denk ik, wat de fuck is dit dan? Die hebben... Op een gegeven moment, wij
Wij konden alles met, we konden spijbelen, we spijbelden de hele dagen. En we hadden zo'n favoriet stamkroeg. En daar zaten we echt om 10 uur 's ochtends ging daar de bier, de tap open. Maar hoe oud ben je in 4 VWO? 16 of zo? 16. En toen mochten we wel drinken. En jij speelde bij je amateurclub nog gewoon? Ja, ik was tot mijn 19e bij de amateurs. En hoe kwam je geld dan? Beste. Wat zeg je? Hoe kwam je geld dan daarvoor? Niks? Ja, nee, ik kreeg wel wat en ik had bijbaantjes. Ik liep kranten. Ja, met Dolfinarium gewerkt. Ja, ik heb alles aangepakt. Dat was een fijne trainer. Ja, dat zegt ook echt niet. Nee, ik deed alles. Ja, wat dan? Shows begeleiden. maar ook gewoon vuilnisbakken legen. Dat soort dingen, alles. Oh, vet man. Ja. Ja, het was serieus een leuk werk. Waar ging je gewoon donderdag even spijbelen met je maten. En dan gewoon 10 uur 's ochtends in de kop zitten. Dat hebben we wel eens echt dagen gehad. Was alleen maar zuipen. Het sloeg echt nergens op. Kom je niet aan de 7 vinkjes. Nee, klopt. Nee. Ja. Ja, ik zal... Kijk, jij hebt het boek gelezen in 1 dag, zei je trouwens. Ja, dat is nooit gebeurd. Ja, ik ook hoor. Alleen die hebt hij me toegestuurd. Ja, dat ik wil zeggen. We kunnen even de link lezen. Ik ga hem straks tijdens uitzending. Wonder. Nee, we kunnen. Ik zal wel even de link van het artikel, want het was een Volkskrant artikel, wat ongeveer net zo lang is als een boek, Bram. Ja. Zo die link wel even erin zetten. Is het lezen waard? Yes. Voordat we het over ervaring gaan hebben, iemand nog wat kwijt? Ik wil nog even één momentje delen. Ik speelde natuurlijk een afschuwelijke wedstrijd afgelopen weekend in de Kuip. Dat was, wat dan? Ja, dat heb je allemaal gezien. Ga je nou vertellen dat je focus volledig op Sparta ligt en niet... Oh, ook dat nog, ja. Nee. Ja. Ik vond het best prima. Ja, ja, je vond je leuk. Nee, eerst één moment. Het was een kutwedstrijd. Ergens rond de 30e minuut hadden wij een vrije trap. Eindelijk... konden we misschien tot een kans komen. En toen hoorde ik iemand van de tribune. En was voor een derde vol. Vriends! Vriends! En ik, nou, je wilt niet reageren. Maar na de derde of vierde keer, dat draai ik me toch half om. Schreeuwt hij, waar is je kettingje? Deze mis ik. Toen dacht ik echt van, nu zat echt alle moed in de schoenen. Nee, hij is een keer gestopt met kaarten, als ik goed... Om nog een ketting. Hij wilde een kettingje kopen voor zichzelf. In de stad. Dus ja, en daar hebben we... Bram zou hem ook kunnen hebben, hoor. Daar hebben we natuurlijk oneindig weer op fucken, want het is een soort ding geworden onder ons, maar ook onder onze luisteraars. Zelfs tot in de Kuip blijft het maar achterstaan. Dat is mooi, man. Ja, waar is die? Je hebt me weer niet op. Ja, ik heb weer niet op. Nee. Ik heb daar ooit een keertje gehad. Toen ging ik naar een wedstrijd van FC Zwolle nog. Speelden ze tegen FC Twente voor de beker. En ik herinner me eigenlijk nooit iets dat supporters iets roepen of zo. Maar dat was ook op een gegeven moment een wedstrijd en het stond voor mij... 2-2 of zo, was in de beker. En op een gegeven moment zomaar uit de niets. Vennegoor of Hesseling, die speelde bij FC Twente. En de supporter naast bij ons in het vak, die staat op. En op een gegeven moment helemaal stil. Hey, Vennegoor, je moeder heeft 3 tieten. Alleen dat. En dan ging ik me zitten. Nou, hier nog helemaal de deuk. Maar zomaar uit het niets. Ja, ik vind dat echt goed. Ja. Dit is wel, we hebben gelijk een titel voor die aflevering. Kijk man. All right. Dan gaan we het... Even over de ervaring hebben, ervaren spelers. Want een van de open deuren, denk ik, uit de voetbalwereld is dat je een goede mix tussen jong en oud zou moeten hebben in een team. Dat is misschien waar. Ik vroeg me eerst even af, als een partijtje oud tegen jong, en dat wordt wel eens, als het goed gaat bij een team, mag je eens in de zoveel tijd een partijtje oud tegen jong spelen. Wie wint? Bij ons oud. Oud, ja. Bij ons ook. Bij Excelsior was het over het algemeen oud ook, denk ik. Ik denk dat vrijwel overal. Hoe komt dat? Ja, in de A1 heb ik in een team gezeten bij Sparta. Ja. Daar won jong altijd. Hmm. Echt altijd. Maar dan zit er echt maar 1 jaartje tussen, toch? Qua verschil. Nee, ja, klopt. En een jongen had Kevin Stroopman, Nick Viergever, Lerend Duarte. En bij ons deden assistent-trainer al mee. Zelfs nog een keer een vechtpartijtje uitgebroken tussen Kevin Stroopman en de trainer. Die kreeg het aan de stok met elkaar in de muur. De dag erna, dat was de dag voor de wedstrijd, de dag erna op de bank. Had niks met elkaar te maken, zei hij, maar kon niet goed geloven. Maar dat is de enige keer dat ik echt met de auto altijd verloor. Volgens mij gewoon heeft het met slimmigheid te maken, man. Hoe bedoel je? Nou, als ik bij Excelsior kijk... Ja, oudere mensen zijn slimmer. Ja, qua wel voetbalslimmigheden. Vond ik wel dat die wat meer erin zaten. Als wij bijvoorbeeld bij Excelsior deden een soort 3-3 vormpje en dan gingen we met de jonge gasten... Ja, ging je gewoon rammen. En jullie hadden dan een hele tactiek erin gebouwd. Oké, die draait daarom en die gaat die blokken. Ja. En, ik weet niet, daarin. Ja, dat is mooi. En ik denk ook dat ze... Ja, heel herkenbaar. Ja, en ik denk ook, als wij dan met die jonge gasten speelden. En je speelde dan tot de 10. En op een gegeven moment kreeg je 4 goals op rij tegen. En dan zakt het echt zo'n pudding in elkaar. En bij jullie was het dan, bij de oudere gasten wel vaker, dat je kon je ruim achter staan. En dan deden we nog steeds zeg maar hetzelfde als wat je daarvoor deed. En dan kon het nog het tijd nog keren. Ja. Dat zou mijn amateuranalyse zijn. Jij herkent dit, Brans. Ja, dat is wel
Het zijn met name een beetje de slimmigheidjes, ja. En het, je weet, je speelt er wat langer met elkaar. Je weet een beetje wat je van elkaar... Dan weet je de goede en de sterke punten. Ben jij een goede speler met kleine partijen? Ja. Ja? Ja, ik ben wel vaak. Jij kan een beetje kap en draaien wel, denk ik het niet. Ja, ik wil nog wel eens een doelpuntje meepikken. Zo'n smerige goal. Nee, ik probeer ze altijd met mensen helemaal kapot te lopen. Ja. Er zijn altijd, ik zoek ze ook altijd uit. Ik zoek altijd die slaapkop op. Er zijn er altijd één of twee bij tegenstander. Ja, die hebben nooit in de gaten wanneer je wegloopt. Ja. Altijd standaard. Ik ging vroeger altijd aan de slot altijd. Die werd altijd helemaal gek. Dat deed wat kleine partijtjes. En dan ging ik altijd bij hem staan. Daar kon ik een actie op maken. Ja. Dat vond ik heerlijk. Ik zoek die gasten altijd op. En daar zit het ook wel een beetje in. Ik denk dat er heel veel jonkies daar niet eens over nadenken op dat moment. Ik zoek ze meteen op. Ja. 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 Ben jij een goede speler, vriend, met kleine partijen? Ja, je zit een glimlach te kijken. Ik kan je er niks voor voorstellen. Nee, want ik vriend wil nog wel eens een balletje binnenkomen. Ja, ik heb wel een lekker schot. Jij hebt wel goed schot? Ja. Nee, ik heb één keer krulletje. Hij heeft een krulletje. Ja, een krulletje. Ja, ja. Als je met hem gaat 16 ook. Kan je weer in de lach schieten. Maar ik weet toch vrij zeker dat ik een 7 van de 10 bij jou binnen schiet. Verdomme, dit moet ook een keer zeker. Ja, man. Maar ja, ervaring, ik weet het niet, man. Is dat... Ik denk dat het een beetje overschat wordt. Nee, maar dit is toch precies wat Maart zegt en wat Bram ook zegt. Dat is toch gewoon ervaring. Ja, ik denk ook wel dat het overschat. Het is meer, ik denk als je ervaring, dan moet je het wel delen, denk ik. Alleen ervaring, daar schiet je niet zo van mee nee, op. Ja, maar ik bedoel, alleen ervaring in de zin van leeftijd of wedstrijden, dat levert niet. Hoezo niet? Ja, dat is niet waar. Er zijn toch zat spelers die al best wel lang spelen en op een bepaalde leeftijd zijn, maar die helemaal niets met hun ervaring doen. Ja, maar die helemaal niet zo niet brengen met hun ervaring. Terwijl er heel veel jonge spelers zijn die heel erg slim meedenken, die slimme dingen doen op het veld en dat gewoon een soort aangeboren voetbalintelligentie hebben. Nou ja, en je kunt als je wat ouder bent en je kunt je ervaring delen, dan kun je ik denk wel dat je je ploeg kunt helpen op bepaalde momenten. Of maar toch ook jezelf dan? Ook jezelf. Ja. Ja, dus dan is het toch niet alleen... Nee, maar kijk, je bent een hele stille speler. En je doet wel je goede dingen bij jezelf. Maar als je team daar voor de rest niet zoveel van heeft... Ik denk niet dat ervaring dan echt een meerwaarde gaat zijn. Dat denk ik alleen als je daarmee je teamgenoten gaat helpen. Dan kan het uiteindelijk een meerwaarde gaan worden. Ja. Want dan ga je over situaties praten. En kun je in bepaalde situaties... Er zijn ook al veel ervaring ook naast het veld. Dan is het nog meer waard. Maar als jij zelf zeg maar 19 jaar bent en je komt net kijken... Dan schat je dingen toch nog wel eens redelijk verkeerd in. En dat gebeurt je op je 32e gebeurt je dat toch een stuk minder snel. Nee, ja, dat is zo. Aan de andere kant, zij hebben meer facetten op je 19e... die nog wel wat aantrekkelijker zijn. Ja, laten we zeggen je 26e versus je 19e. Ja, maar goed, dan heb je al iets meer ervaring natuurlijk als je 26 bent. Maar ik denk als je 19 bent en je bent zo'n jonge hond... dan kun je wel wat hebben aan ervaring, hoor. Ja, maar bijvoorbeeld Bart, denk jij dan niet dat je... je hebt 200 wedstrijden gespeeld. Ja. Dan ben je in zoveel situaties geweest. Je hebt zo vaak dat je voor hebt gestaan, weer achter, weer gewonnen. Je hebt degradatiewedstrijden gespeeld. Je hebt een goede seizoen gehad. Dat je dan... Je wordt gewoon stoïcijns. Dat klopt. Dat klopt. En je raakt wat minder onder de indruk. Dus dat zijn dingen die... En dat is wel gewoon echt een serieuze kwaliteit, toch? Ja, dat is wel waar. Maar je hoort dan ook wel eens... eigenlijk wat je net zegt. Ja, hij heeft al degradatievoetbal gespeeld. Of hij heeft die play-offs al gespeeld. Of hij heeft Europese ervaring. En dan... je hebt Europese ervaring toevallig. Ik wijs naar jou, maar dat waren ook. Met een vakantie gedaan. Vakantie geweest naar Italië. Sparta Praag uit het huis. Ja, lekker man. Maar en dan ja, soms denk ik... Ja, hoe uitzicht dat dan in het veld? Dat zie ik vaak niet. Nou ja, kijk, als je een team hebt van alleen maar 32-jarigen, in ieder geval wat ouderen, dan gaat het denk ik mis. Ik denk dat je daar in een mix van hebt. Ik denk wel dat de mix wel echt goed is. Alleen dan moeten die ervaren jongens wel, de wat jongere gasten wel blijven helpen en een beetje sturen. Mm-hmm. En bepaalde druk bij ze weghalen. Ik denk dat met name daarin, als je ervaring hebt, dan moet je dat delen en uiteindelijk ook anderen daarmee helpen. Op welke manier doe jij dat dan bijvoorbeeld? Ik probeer wel eens voor wedstrijden, dan ga ik de jongens individueel langs. En dan zeg ik, ga bijvoorbeeld buitenspelen, noem het op, een jonge buitenspeler. Ga gewoon continu acties maken. Maakt niet uit of er iets fout gaat, dan lossen wij wel achterop. Maakt niet uit, maak niet druk op het publiek, zeg. Gewoon je acties blijven maken, dat soort dingetjes. Ja. En daarna wil de tyfus schelden als die het dat wel. Nee, ik heb er niet zoveel moeite mee. Ja. Ik heb meer moeite mee als jongens hun werk gewoon niet doen. Als ze niet meelopen en ze laten uiteindelijk ze verzaken, dan krijg je het wel te horen. Ja, dat zou jij toch net zo hebben. Nee, als ik dan daardoor in de tweede ring kom, dan krijg je wel te horen. Ja, zeker. Bart die laat denk ik niet zo snel iemand op zijn nummer.
Nee, niet, nee, doe ik niet zo heel snel. Maar als ik het doe, dan gaat het altijd over laksheid of luiheid. En zeker niet over... Maar ga je dan helemaal uit je plaat? Nee, valt er mee. Ja, als het af en toe is, maar valt er mee. Ja, ik wel. Ik kan echt helemaal mijn plaat. Ja, ik kan me bij jou het wel goed voorstellen. Ja. Ja, dat ik ook echt wel eens dat ik heb wel eens in het veld gehad dat je op een gegeven moment echt zo even stil moet blijven staan en dan anders donder je om, jongen. Zo'n kop aan krijg ik dan van de schreeuw van mezelf. Ja, heb je dat nooit gehad? Dat je echt zo pijn in je kop hebt van het schreeuwen. Ja, maar. What the fuck is tijdens de wedstrijd. Ja, echt. Ja, tijdens de wedstrijd dat ik zo aan het schreeuwen was en dan, wat schreeuw je dan? Dat ik echt zoiets. What the fuck? Kan je toch even herhalen wat je dan schreeuwt? Ja, weet ik veel. Dat is stel dat je halve zijn waarschijnlijk op dat moment omdat ze niet. Ja, waarschijnlijk lopen ze daar niet mee een keertje. Of zo. Ja, ik vind het helemaal niet erg als iets fout gaat of zo, een bal of zo. Maar als je gaat verzaken, dan heb ik zo'n godzeker hoor. Hoe wordt daarna gekeken in de kleedkamer, denk ik, door anderen? Nou ja, weet ze ook wel. Ja, ze dus, weten ook wel dat ik af en toe een debiel ben erin. Ja. Maar ik probeer het, wat ik wel altijd doe, is het altijd na de wedstrijd uitleggen. Ja, na een training, dan loop ik. Ik zei, weet je, het is niet persoonlijk. Ik zeg, maar jij loopt mij te naaien, vriend. Ja. Ik zeg, daar heb ik geen zin in. Maar we kennen natuurlijk allemaal ja, al die voorbeelden van de oudere speler die dan best wel veel praat of schreeuwt. En die wordt dan echt. Achter zijn rug om wordt hij echt koud gemaakt. Ja. Nee, dat gevoel heb ik niet. Dat gevoel heb ik toch niet. Ja, en anders moest ze dat lekker doen. Ja. Ja. Dit zit me ook gereed. Als we de volgende keer maar meelopen. Ja, we hadden Ricardo Moniz, hij is zo vaak voorbij geweest. Maar bij deze kan je hem niet laten lopen. Die deed dan, als we van die schablonen deden. En als dan die buitenspeler niet op tijd was bij de tweede paal. Dan kon hij echt over het veld schreeuwen. Klootzak! Hij is een klootzak! Maar die kreeg er ook al van die ader op zijn hoofd. Ik denk dat hij zo mooi zich goed kan inleven wat jij zegt. Dat hij gewoon kop uit van het schil krijgt. Ja. Nou, ik heb met name ook wel in kleine partijtjes. Ik zeg, als er dan jongens niet mee gaan lopen, zo, dan kan ik zo slecht tegen. Maar dat weet ze ook. Ja, weet je, en ik ben helemaal geen goede voetballer. En ja, ik kan wel. Ik heb wel een goed karakter, denk ik, om als voetballer een beetje te ontwikkelen. Maar als je voetbaltechnisch ben ik gewoon hele matige voetballer. Ja, serieus. Dat weet ik zelf donders goed. Alleen die kleine partijtjes, ik kan de boel wel zo gek maken dat uiteindelijk iedereen... en dat is denk ik echt wel dat is het belangrijkste bij die kleine partijtjes. Ja, dat denk ik gewoon blijft gaan. Ja, dat je blijft gaan, maar ook wat je de boel daar continu mee aansturen. Ja, dat is wel, dat helpt echt. En spelers die dat hebben, dat zijn vrijwel altijd vaak oudere spelers. Ja. Die op die manier een invloed in dat team. Ja, maar het zou dus ook zo kunnen zijn dat zeg maar dat ervoor zorgt dat je op die leeftijd nog speelt. Dat is... Volgens mij zei Jurgen, klopt dat volgens mij. Je talent, met je talent hou je tot je 19e. En op je karakter zorgt ervoor dat je tot je 36e nog uitzinkt. Dus het is ook geen toeval zeg maar, dat de oudere spelers altijd zeg maar, die karakter trekken. Ja, maar heb je er niet zoveel voorbij zien komen? Ja, tussen in mijn geval dan die voetballers gewoon zoveel beter waren. Ja, die het uiteindelijk niet hebben gered, omdat ze kopje niet sterk waren. Ja, zeker. Ja. Ja. Toch zijn ervaren spelers in mijn beeld altijd wel een beetje iets saaiere spelers om naar te kijken. Deel je dat ook? Ja, wat bedoel je daarmee? Je bedoelt ons. Ja, nee, sowieso. Maar ook zeker buitenspelers die ouder worden. Ja, gaan in de loop der jaren voor mijn gevoel veel meer... gewoon een beetje pasen beetje in plaats van flitsen en actie. Thomas. Ja, Thomas. Ja, worden dataspelers. Maar ik weet niet of jij in de loop der jaren een andere speler bent geworden. Maar ik heb dat zelf ook. Ik denk dat ik een paar jaar geleden iets druistiger was. Maar soms ook dan daardoor, spectaculair is niet het goede woord. Maar gewoon wat meer in your face. En nu is het wat saaier en vlakker. En dat is eigenlijk degelijker zeker. En dat is eigenlijk wel wat de leeftijd ook met je doet. Maar dat heeft ook wel zijn waarde, denk ik. Hoewel ik bij buitenspelers wel eens afvraken. Als ze ouder worden en saaier worden. Of dat dan nog zijn waarde heeft. Ja. Jij was buitenspeler. Nee, maar ik herken het ook compleet, zeg maar. Gewoon zelf ook. Want als ik zeg maar beelden kijk van 5 jaar geleden of zo. Dan denk ik echt bij mezelf dat ik echt pure scheid. Ja. Toen ik net bij Sparta kwam. En toen deed ik gewoon... Het interesseerde me niet. Alleen je wordt ook op een bepaalde manier gevormd door trainers. En dat is voor buitenspelers best wel finesse zijn. Want je wordt eigenlijk gewoon... Wordt gewoon gezegd dat je op bepaalde... Dat je gewoon zo min mogelijk fouten nog mag maken. En dat zorgt wel voor een andere manier van spelen. Maar aan de andere kant word je denk ik ook gewoon door je eigen spel... Je wordt wel zakelijker. Ja. Dat betekent niet dat het in de regel ook minder oplevert. Wat je nu doet. Ja. Maar het ziet er wel allemaal... Wat saaier. Je gaat niet meer... Als er 2 man voor je staat, ga ik ze niet meer opzoeken. Ja. Terwijl ik dat toen wel deed en ging het 9 keer mis. Maar de 10e keer ging het goed. En dan... kwam in de samenvatting. Nog... Ja. Maar dat deed je toen nog wel. Maar nu pijn ik er niet meer over. Paas kom rustig terug. En dan wacht ik gewoon op een ander moment. Dus dat is wel... Ik baal er soms ook van mezelf. Maar het is niet anders.
Ja, kijk, ja. Volgens mij heb je dat ook aan het panel gevraagd. Ik had vandaag ook met iemand uit mijn team over een jongere speler. Met de vraag, stoor je wel eens aan het feit dat ervaren of oudere spelers de voorrang krijgen in de basisopstelling of zo? En ja. Hij zei volmondig ja en daar ging hij even over praten. En ik weet eigenlijk dat heel veel jongens... Ja, dat panel komt het ook terug, dat veel jonge jongens dat hebben. En ik heb dat zelf ook best wel vaak gehad. Ja. En ik heb een beetje over na zitten denken van wat kan dat zijn? Maar volgens mij is het zo dat jonge jongens... datzelfde met als je met de wissels tegen het eerste speelt... met die 11 tegen 11, dan winnen de wissels best wel vaak. En die kunnen dan ineens fucking goed opbouwen. Ach, ja. Maar dat heeft er ook mee te maken volgens mij... dat die dan allemaal dingen doen op zijn training... die ze in de wedstrijd niet doen. Zijn en, veel meer, er ligt helemaal geen druk op. En een oudere jongen die traint denk ik vaker gewoon zoals hij speelt. Dus het kan zomaar zijn dat zo'n jonge jongen op de training... misschien wel beter is of even goed. Maar volgens als hij in de wedstrijd zou spelen... dat hij dan een stuk wegvalt. Ja. En bij die... oudere speler of meer ervaren speler is volgens mij dat verschil veel minder groot. Ja, je hebt best wel een jong ploeg in bij PEC, toch? Ja, het is nu wat ouder geworden. Maar ik denk met de jonge spelers hebben meer die piek en die dalen. Ja. Weet je? Wij zijn meer de zesjes. Ja. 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 Vijfjes dit jaar. Regelmatig vijfjes. Eerst doen zelf vier ook gewoon hier, hoor. Ik denk dat ik de drie heb gehaald afgelopen. Nee, ik heb dat ook wel. Ik denk dat je wordt wel betrouwbaarder verloop van tijd. En ik heb soms, dan zie ik zo onze opstelling, als we bijvoorbeeld in een moeilijke periode zitten, dan zie ik in ieder geval zo 5-6 spelers van leven van ik in ieder geval weet, die is wel betrouwbaar. Er gaat niet zo heel veel geks gebeuren, daar kunnen we wel op bouwen. Geen ondergrens. Ja, maar het moet wel altijd kwaliteit blijven, want ik vind wel, als jongens gewoon beter zijn, dan moet uiteindelijk geen ervaring, dat moet niet de doorslag geven. Ja. Als ze beter zijn, dan moet je ze gewoon die jonkies brengen. Ja. Ja, en dat is ook lastig, want dat heb ik ook wel eens gehad, dat er inderdaad een oude speler dan speelde, zo leek het om zijn ervaring, maar die het gewoon fysiek echt niet meer kon bijbenen. En dan met dat gaat heel erg schuren in een groep. Ja. Heb je het nou over mij? Ik wou het niet zeggen. Hier, maar dat is wel volgens mij waar jonge spelers zich inderdaad ook aan storen. Is dat ze sommigen het gevoel hebben van ja, hij speelt helemaal niet goed meer. Maar hij mag daar alleen nog staan omdat hij ervaring heeft of een naam heeft of krediet heeft. Ik zou dat wel erg vinden als ze dat... Als dat bij jezelf, zou ik wel erg vinden. Als je dat persoonlijk ook zo... Als je dat zo ervaart, zelf. Zou ik wel erg vinden. Ik zeg het ook altijd tegen jongens van... Zeg het wel alsjeblieft tegen me als ik echt naar alle kanten voorbij gelopen word. Ja. Ook op training. Ja, ik zou het echt erg vinden als je dat zelf niet inziet. Als je dat niet door... Komt er wel eens iemand na de training naar je toe van... Bram, dit... je moet ermee kappen, bro. Vandaag, joh, dit doen we even niet. Maar wij hebben natuurlijk met Michel Breuer samengespeeld. Dat is wel zo'n persoon zeg maar, waarvan de hele wereld zei van... Dit kan eigenlijk niet meer. Maar waarvan iedereen binnen het team gewoon echt wist... Hij is gewoon eigenlijk gewoon hartstikke goed. Ja. Dus dat is ook niet altijd ver, zeg maar. Ja. Dat is op een gegeven moment ook wel een beeldvorm. Ja, beeldvorm. Dat zei Frenkie de Jong van de week al. Dit is niet alleen van de week. Die staat wel meerdere interviews mee bezig. Het is natuurlijk wel steeds meer in de extreme. Wat journalisten en wat uiteindelijk de hele gemeenschap een beetje vinden. Het is of heel goed of heel slecht. Ja. Een middenweg is er bijna niet meer. Dat is wel bijzonder. En ergens is dat ook, dat vind ik ook wel eng. Want het is ook wel een beetje een hele maatschappij natuurlijk aan de hand. Ja. Als het om die media ding. Hij zei inderdaad dat één iemand zegt een keer wat en dan gaat iedereen elkaar zeggen. Het gaat ook gewoon over aandacht. Ja. En als je wil dat mensen jouw stuk gaan lezen of naar jouw show gaan kijken of luisteren, dan moet je wat extremers gaan roepen dan de ander. Ja. Want dat was zijn punt, omdat hij zelf ook wel vond dat hij niet zo heel goed speelde. Maar ook niet per se slecht. Ja. Niet super slecht. En dat wordt ook, want ik kijk nooit Spaans voetbal, maar ik zie af en toe een kop voorbij komen. Ik heb het idee dat die gast geen knikker heeft geraakt het hele jaar. Ja, maar dat blijkt dus helemaal niet zo te zijn. Ik zag van de week Willem Jansen wat net over. Die heeft de 400ste wedstrijd gespeeld, geloof ik. Hij gaat stoppen, hè? Ja, hij stopte mee. Ja, en een leuke video. Maar ik zag dat Utrecht had dat gepost. En daar stonden een aantal reacties op waar ik even doorheen scrolde. En in plaats van de helft van de reacties, in plaats van hem daarmee te feliciteren of zo, zag ik een aantal keer van, tijd om op de bank te gaan zitten en kan het niet meer aan en alles. En los van dat ik het gewoon echt, dat vind ik echt hele lelijke en ongepaste reacties vind, weet ik vrij zeker dat ze in dat team van Utrecht nog heel veel waarde toelichten aan hem. En dat haakt misschien een beetje aan op wat Michel ook bij Sparta. Dus dat de beeldvorming is van hij is op en hij zit sleet op en kan het niet meer aan. Omdat je bijvoorbeeld in de samenvatting 1 of 2 keer voorbij bent gelopen of een foutje hebt gemaakt of zo. Maar het kan ook zo zijn, zeg maar, dat het fysiek allemaal wat minder is. En dat het niet meer perfect eruit ziet. Maar dat het onderaan de streep wel meer oplevert dan mensen bij wie het fysiek nog wel helemaal... Ja, omdat het gecompenseerd wordt met slimmigheid en met ervaring. Ja, dat hadden wij op een bepaalde manier met Luigi Bruins. Dat was mentaal, vond ik hem niet, dat was niet de beste speler. Ja. Die was ook niet super fit meer, maar die kon nog zo goed voetballen. Ja. Dat compenseerde dan nog wel. Ja. En dat kan ik me bij zo'n Willem Jans ook wel voorstellen. Ja. Maar dat zien mensen op een gegeven moment vaak niet meer. Of je wel een gevaarlijke situatie van tevoren eruit hebt gehaald door goed positie te kiezen. Ja. Dat zien ze niet. Ja. Dat ziet niemand. Nee, dat ziet niemand. Nee.
Ja, trainen hopelijk. Het zit hem juist in dat soort dingen eigenlijk. Het zit alleen maar in. Het is ervaring zit hem heel erg in dat soort onopvallende dingen. Anticiperen, iets inschatten. Ik noem je iemand zo'n Timber. Ja. Die speelt pas een paar wedstrijden. Die heb ik dan toevallig in het begin een paar keer gezien. Waarvan je denkt, vertering, deze gast die loopt gewoon hier op het veld, op het EK, alsof hij op een training loopt. Maar heb je dit gelezen of heb je dit gezien? Nee, dat heb ik gezien, man. Ja, toevallig hebben wij het over gehad op het EK. Ja. Ik vond het eerder met een De Ligt. Toen hij aan het begin meteen bij Ajax kwam. Maar wat een kerel is het dan. Ja. Pak zijn verantwoordelijkheid. Ook in interviews dat als ik iets slecht heb gedaan. En daar stond echt meteen iemand. Daar was ik echt van onder indruk. Ja. Ja. Maar die is dus nog niet ervaren volgens jou. Nee, geen 29. Ja. Nee, ja, dat kan toch onmogelijk. Rustig, man. Het is rustig, joh. Hey, jezus, joh. Dat lijkt niet op naar je, man. What the fuck, hey. Dat ben jij. Wat denken jullie van het kleedkamerpanel? Hoeveel procent van de spelers vindt ervaren spelers overschat? 60%. Ik denk nog wel meer. Ik denk, dan ga ik richting 65, 70. Nee, 25 maar. Oh, 75 vindt onderschat. Veel oude gasten in veel oude gasten in het panel, ja. Veel ervaren gasten. Nee, veel ervaren, ja. Ja, ik moest even vragen van een oplettende luisteraar. Balotelli is volgens mij ook een jaartje of 29. Is dat een ervaren speler? Ja, dat is toch een heel goed punt. Dus dat heeft het, ja, die heeft wel veel levenservaring. Op een bepaalde manier. Dus het heeft altijd ook wel met een bepaald karakter te maken. Dat was een beetje waar ik op doelde aan het begin. Dat je het ook kunt delen, je ervaring. Ja, maar ja, hij kan dus ook ervaringen delen, zeg maar, trouwens. Maar de enige dus die het redden tot die leeftijd, die hebben dat karakter. Ja, dat denk ik wel. Of die krijgen dat karakter doordat ze die ervaring hebben. Nou, ik denk dat karakter, dat zit al wel een beetje in je, of niet? Ja. Tenminste, als ik naar mijn kinderen kijk. Ik weet niet hoe jou zit, maar... Ik zag ook een paar mensen, want ik had ook gevraagd van wat voegt een ervaren speler toe? En daar had ook iemand gereageerd van ze kunnen soms een beetje het ijs breken of een beetje humor en verlichting brengen. Dus toen dacht ik, weet je, ik ken wat mensen die bij Zwolle hebben gespeeld, maar ik heb dus gehoord dat jij af en toe gewoon dan in je blote snikkel door de bus ging lopen. Ja, dat deed ik vroeger wel. Ja, ja, dat was vooral vroeger. Maar ik heb dus toen was je eigenlijk onervaren nog. Ja, dat was een onervaren. Maar ik heb wel eens, dat was 2 jaar terug en toen... Ja, ik weet niet of jullie dat ook doen, maar dan voor de aftrap dat je met z'n allen in zo'n rondje gaat staan, ken ik helemaal niks meer. Ja. Dan moet je dus elke keer, op een gegeven moment... jij was ook de aanvoerder. Ja, dan moet jij zo op gaan jutten. Ja, dat was elke keer hetzelfde lulverhaal. Dus dat had ik op een gegeven moment al voorgenomen, dat was voor een wedstrijd. En ja, ik heb het uiteindelijk niet gedaan, want er gebeurde iets daarvoor. Zo. Maar toen had ik echt zoiets van, ah, jongens, vanavond gaan eerst even een potje voetballen. Nou, vanavond onze hele kop eraf zuipen en dan gaan we allemaal lekker neuken. Dus zoiets wou ik eens zeggen, gewoon puur voor de grap, gewoon een keer van tevoren. Even kijken hoe ze reageren. Maar dit was elke keer met hetzelfde. Je weet op een gegeven moment niet meer wat je moet zeggen. Ja. Jongens, kom op, al die clichés, gooi er even. Nou ja, daar ben ik zo klaar mee. Altijd. Daar kan ik helemaal niks mee. Maar die is ook wel lekker. Kom aan, boys. Beetje schreeuwen. Maar dat moest dan van de trainer of zo? Ja, die trainer wou dat toen, ja. Ja, die vond dat jullie in zo'n kringetje... Ja, moet je misschien als je dan doen. Als je dan Michiel Kramer in de die gaat dan... Iedereen zit een beetje zo gebukt in de scrum, maar Michiel gaat dan recht overeind staan zo, met zijn handjes tussen zijn. Dan gaat hij naar de bank, naar de bank zitten kijken. Wat is dit daarvoor gelul? Ja. Nou ja, dat heb ik dus ook wel een beetje, ja. Hebben jullie wel eens iemand gehad die dan echt wat goeds kon zeggen in zo'n kringetje? Of waarvan je dacht van, tering, nou klappen we erop? Nou ja, soms heb je het, maar je moet het gewoon niet te vaak. Nee. Dat is het meer. Maar zulke dingen kunnen wel helpen als het zeg maar ontstaat. Dan kan je volgens mij best wel wat aan. Ja, dat denk ik ook wel. Maar dan moet het wel alleen moet standaard op die momenten zijn dat het ook echt voelt. Dan kan je vraag me alsnog af wat eigenlijk onderaan de streep oplevert. Maar, ja, maar het is wel leuk om te doen. Hè. Ja, alleen je moet het moment weten. Wat ik zeg, als je het elke week gaat doen, dat helpt het niet meer. Nee. Ik kan me wel voorstellen dat als jullie die bekerfinale spelen tegen Ajax, zeg maar, als PEC Zwolle zijnde. En je komt dan even bij elkaar in zo'n kringetje, dat dan iedereen wel het idee heeft van wat ik nu zeg. Dat hadden wij ook wel een beetje. Ja, dat waren hele bijzondere momenten die wij toen hadden voor die beker. En dat klopt op de een of andere manier ook allemaal. Op een gegeven moment Fred Benson zette in één keer die speech van Al Pacino op. Zomaar uit het niets. Ja. Er was helemaal niks van Fred. dat soort dingetjes. Ja. En iedereen ging op een gegeven moment echt... altijd, hè? Die is zo gruwelijk, man. Ik had hem nog nooit gehoord. Nee, toen niet. Die heb ik zelfs gezien. Ja, dat is gruwelijk, ja. Ja, wij hadden ook, en Jan zei toen op, we gaan naar buiten, maar het was nog een minuut. Ik zei, ik zei even wachten, dan gaan we daarna wel. En dat iedereen ging rustig zitten en pakte zijn momentje. En op dat moment klopte dat of zo. Ja. Ik zeg, dan moet je gewoon, dat moet je kan ook weinig fout doen op zo'n eens in het leven moment, zo. Ja. Denk ik. Ja. Heb je in de kleedkamer van Ajax was het denk ik anders. Dat denk ik wel, ja. Die zullen die speech niet op hebben. That's the team, gentlemen. Hell yeah. And... Either we heal now as a team,
or we will die as individuals. As football guys. That's all it is. Now, what are you gonna do? Komen we nog wat uit verder? Nou, er was wel één iemand die zei... je moet Bram even vragen naar zijn hardloopwedstrijd met Erben Wennemars. In de voorbereiding. Wie heeft dat gezegd? Ja, weet ik niet. Het is ook anoniem. Weet je, mensen moeten dat, vrij kunnen... Dat is een voetballer geweest. Ja. Nou ja, het was op trainingskamp. En ik was al gebaseerd aan mijn schouder. En het was in Eep. En hij kwam op een... Had hij echt een functie, een beetje performance coach had hij geloof ik. Ja. Dus hij was er 2 of 3 keer in de week. Dat was het eerste seizoen. En Erben kan natuurlijk achterlijk hard hardlopen. En dan daar loopt hij ook wel een beetje mee te pronken toen ook altijd. En toen was het op een woensdagochtend om 7 uur zouden we gaan hardlopen. Ah, maar ik wist al, dit gaat natuurlijk zijn momentje worden dat hij ons helemaal aan gort gaat lopen. En dan gaat hij dat het hele seizoen tegen ons gebruiken. Dus we liepen 2 rondjes van 4,1 kilometer. De eerste gezamenlijk. En de tweede met hem. Maar dan ging hij op eigen tempo. Maar ik had als ik zelf tegen Reine gezegd. Etienne Reine van tevoren. Nou, wat er ook gebeurt. Dan scheur ik mijn hamstring af. En ik kan heel goed lopen. Ik zeg, ik ga die gozer helemaal gort lopen. Echt. Dat gaat me echt niet gebeuren. Dus op een gegeven moment. Ik merkte al. Hij was echt tempo aan het lopen. En ik ging op een gegeven moment. Zette ik aan. En toen zag ik. Dit is niet lekker. En ik ging steeds harder. Toen brak hij echt op een gegeven moment. Toen won ik het van hem. Ja, dat was natuurlijk geniaal. Ja. Ja, en dat, weet je, dat was het moment van, kon hij ons daar niet in ieder geval op pakken? En toen de volgende dag deden we dat weer. Mm. En toen liep Johnson liep hem er ook nog uit. Toen liep ik hem er ook weer uit. Ja, ik kon het gewoon niet verkroppen in mijn hoofd om hem te gaan laten winnen. Toen was zijn autoriteit voor de rest van het jaar verdwenen. Nou ja, dat is op zich niet zo. Maar ik had wel zoiets. Je weet het, ja, dat willen ze dan eventjes. Maar past dat een beetje bij zo'n gezellige club als PEC? Om dan iemand, want dat is natuurlijk echt zo'n topsporter puur zang. En die wordt dan performance coach. Botst dat niet een beetje die... Want zo'n schaatscultuur is best wel anders toch dan een voetbalcultuur, denk ik. Nou, het is meer individueel. Of dat botsen... Nou ja, hij heeft ook echt wel heel veel goede dingen gedaan. En hij was ook wel een kerel die je continu aan het denken zette. We hadden natuurlijk een bepaald patroon waar we altijd helemaal vast zaten. Hij heeft wel bepaalde dingen wel daarin veranderd. En wij zijn wel als club... Hij is ook wel inspirerend, denk ik, toch? Jazeker, ja. En je kon ook wel lekker discussiëren met hem. Ja. Dus dat was wel leuk. Eentje Rijn had zijn mooi met hem. Die fokte hem wat zo op. Zit ja, maar Erben, zo moeilijk is het er niet, man. Er zijn 100 mensen op de wereld die schaatsen. Dan kun je gewoon niet vlakken van. Ja, dat is heel mooi. Het kon niet zo heerlijk. Hè. Ik moet dan al gelijk weer aan Ricardo Moniz denken. Met die ochtendloop. Of met die... Die ging dan ook zeg maar, meelopen. Ja. En die wilde ons eigenlijk eruit lopen. Maar dat lukte hem niet. Dus toen zei hij, we gaan samen over de finish. Dan ging hij toch nog proberen te winnen. Ja. Dus nee, het is geen wedstrijdje. We gaan samen over de finish. Dat was onze kon niet meer. Ja. Dus wij gingen op een gegeven moment ook een beetje versnellen. Nee, samen over de finish. Ja, die kwam gewoon met een ingescheurde hamstring terug van de winterstop. met de heuvelsprint. Ja, en naakt door de bus doen we denken aan René van Dieren. Die ging altijd in zijn naakje aan de busje vragen Dat was bijna waar. Ja, maar dat kon vroeger. Dat was bij mij. Zou maar René zijn trouwens. Godsamme zeg. Maar als je dat nu doet, dan zit iedereen met zijn telefoon. Nou ja, nu, daarna is het echt veranderd hoor. Ja. Dan moet je ook nog hopen dat het geen vrouwelijke busje is. Want dan zit je naast Mark O. In het strafbankie. Alright. Nou, we zijn er wel hè. Volgens mij ook wel. De boekies van Hugo Lochtenberg. Oh ja. Ja, zeker. We hebben boekenactie gedaan met Hugo Lochtenberg, een aantal weken op rij. En er zijn wat winnaars uitgekomen. We hebben Hugo Lochtenberg, is een man die op 1 heeft gepresenteerd. Die had contact met ons gezocht. Die wilde mensen die in de zorg werkten verblijden met gratis boeken. Die mochten wij weggeven. 3 hele pallets. En het UMC in Utrecht heeft gewonnen. Geoffrey Brouwer had een mooi verhaal ingestuurd. Het Erasmus MC heeft gewonnen. En de Zorgcirkel Westerhout in Alkmaar. Ingezonden door Evelien Tanger. Dus daar gaan we contact mee opnemen. En komen pallets en pallets met boeken die kant op. Nice. Dan doen we nog een rondje tippies. Bram, ik ben benieuwd. Maar je hebt lange tijd om erover na te denken.
Ja, ik hoorde jullie komen vaak met series of met boeken, maar ik kom met een spelletje. Lekker, mag. Oh, ben echt benieuwd. Clever? Zeg maar niks. Zeg je niks? Nee. Oh, dat is echt een geniaal spel, ja. Heb je hem bij je? Nee. Doodziek. Het is echt een heel leuk spel. Clever. Wat gaat het over? Ja, een beetje dobbelen en je moet ook wel een beetje tactisch spelen. Dus ja, dat is echt aanrader. Dus het bij ons, bijna elke avond is het even dobbelen. Met gezin gewoon? Nee, met mijn vrouw. Ja. Met z'n tweeën? Ja. Ja, absoluut. Dat klinkt wel zo gezellig. Ja. Wat een huwelijkje. Ik ben bang dat ik hem niet ga kopen. Maar dus alleen met mijn vriendin moet spelen. Nee, is echt een leuk spel. We waren lekker dat kisten met kaasplankie en kleppers. Ja, nee, niet altijd een kaasplankie, maar ja, wel vaak even dobbelen. Ik zet ook mijn glaasje erbij. Voor prijs. Ja. Je hebt lange tijd samen. Ik heb ook een spelletjes aanrader met z'n tweeën voor Brijs. The Mind. The Mind en de Extreme versie. Ja, dat is een mooi spel. Stel voor de graad, weet je nog. Wat dan? Hoezo is dat een spel? Dat is dat een spel dat je... Die nummers. Ja, je hebt gewoon kaartjes van... die zeggen, je hebt een stapel met witte kaartjes 0 tot 50 en rode kaartjes 0 tot 50. Die deel je op en de eerste ronde krijgt iedereen één kaart. De tweede ronde twee, dan drie als je het redt. En je moet zorgen dat de witte stapel van laag naar hoog komt te liggen en de rode van hoog naar laag. Maar je mag niet communiceren met elkaar. Je speelt als een team eigenlijk, je moet samenwerken. Dus het is ook het perfecte spel om met je vrouw of vriendin te spelen, want je mag niet communiceren met elkaar. Dus dat, als je dat een uurtje gaat doen, dat is heerlijk. The Mind heet het. Thomas. Ideaal, ja? Ja, ik heb een serie. Ik ben net begonnen aan een serie over Diego Simeone. Op Amazon Prime heet die. Volgens mij heet die Living From Match to Match. En het is echt gruwelijk, man. Echt, die man is zo'n bizarre gast. Die gewoon volledig leeft voor het voetbal. Zo extreem veel emotie in alles wat hij doet. En er komen fucking grote spelers ook aan het woord over hem. En het is niet echt een trainer die zeg maar altijd direct in het oog springt. Je hebt natuurlijk Pep Guardiola en weet ik het wel. En Nagelsmann, Klopp. Dat zijn wel de schoolvoorbeelden. Maar hij hoort daar zeker bij. En ze hebben dat prachtig in beeld gebracht. Dus ja. Henk Vrezen, onze trainer, die adviseerde ons om die serie te gaan kijken. Ja, dat is ook echt vet. Wel van plan. Maar ik dacht dat het een docu van één aflevering was, maar het is een hele serie dus. Ja, ik heb aflevering 1 gekeken. Ja, okay. Volgens mij zijn het er meerdere. Maar, Heb jij hem al gekeken dan? Nee, nog niet. Maar ik ga het wel doen. Cholo Simeone. Cholo. Ja. Wat betekent dat? Geen idee. Jij spreekt Spaans. Ik heb een paar leuke films gezien en ik wil eentje uitlichten. Dat is King Richard. Will Smith speelt de vader van Venus en Serena Williams. Hele kleurrijke man die eigenlijk vanaf het begin al weet, deze twee meiden van mij, die gaan de beste van de wereld worden. En normaal bij die tenniscoaches die heel autoritair zijn en dominant zijn, dat is hij ook in zekere zin, maar hij is vooral... de vrolijke gast met wie iedereen wel een beetje wegloopt. En zij komen echt uit de ghetto. En hebben het uiteindelijk tot Wimbledon geschopt. En ja, veel meer dan dat trouwens. Maar het is van Compton naar Wimbledon. Is een vet is toch ook dat zij gewoon in een wereld zeg maar, stapt waar niemand uit hun niemand milieu, zeg maar, uit dat ghetto. Maar hij brengt ze naar die chique country clubs. Ja. En ze zijn natuurlijk een vreemde verschijning. Maar die meisjes kunnen geweldig tennissen. En dat valt, ik geloof dat zij op de 14e, Venus Williams gaat het dan over, op de 14e al de nummer 1 van de wereld uitdaagt. En net niet wint in dat geval. Maar wat hij ze heel erg meebrengt is boordevol zelfvertrouwen. Dus hij prent ze echt in. Die meiden zijn waanzinnig zelfverzekerd. Als ze zijn 12 en 14 en ze roepen al dat ze de beste van de wereld zijn. Maar ook heel bescheiden naar de buitenkant. Er zijn twee kanten. Heel veel zelfvertrouwen, maar naar buiten toe altijd nederig en bescheiden. En Will Smith speelt een tof rol. Het gaat vooral over de vader, dus dat is King Richard. Voor een Oscar genomineerd, dat zag ik vandaag ook. Mooi. Tot slot, wie doet de muziek in de kleedkamer bij Zwolle? Is een goeie. Onze performance coach doet het nog wel eens. En Castaneert wil ook nog eens wat opzetten. Ja, voor de rest werk eigenlijk niet. Maar jij, je komt er niet aan? Nee, niet meer. Dat deed ik vroeger. Maar nee, dat heb ik gehad. Dat laat ik los. Nou, leuk dat je er was. Thanks. Ja, bedankt. Bedankt, man. Ja, jullie bedankt. Nou, tot volgende week. Groetjes.